Vertraging en problemen bij projecten die Zeeland zijn beloofd ter compensatie van de afgeblazen marinierskazerne. En bij verpleeghuizen komt de 4e coronagolf harder aan dan de vorige. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Een overdekte Zeeuwse ijsbaan. Uit een enquête van Omroep Zeeland blijkt dat 1/4 van de Zeeuwen dat graag zou willen. En voor veel fanatieke schaatsers zou het een droom zijn die uitkomt. Nu rijden die iedere week nog naar Breda of Den Haag om hun rondjes te kunnen schaatsen. Adriaan Provoost uit Domburg loopt al langer met plannen rond voor een Zeeuwse schaatsbaan. En hij zet alles op alles om die droom te verwezenlijken. Het eerste gesprek heb ik in 2017 heb ik dat gehad. Met de vertegenwoordigers van de Poel en de SCA om eens te vragen van ja, vind je het goed dat ik hier namens jullie clubs mee eens ga onderzoeken wat er wel en niet kan. En hoeveel uur heb je daar wel niet ingestoken? Heb ik niet geteld, maar heel veel. Schaatsen is voor mij een manier van leven. In de rest van Nederland kun je overal, in elke provincie is er een schaatsbaan. Behalve in Zeeland en dat steekt mij verschrikkelijk. Wij zijn niks meer en niks minder als de rest van Nederland. En ik vind gewoon dat Zeeland de beschikking moet hebben over een volwaardige schaatsbaan. En dat mag best wat geld kosten, vind jij? Ja, dat vind ik wel. Een ijsbaan in Zeeland kost veel geld. 9 miljoen voor de goedkoopste variant en 20 miljoen voor de duurste variant die Provoost in gedachten heeft. Een multifunctionele hal waar niet alleen geschaatst wordt. Er komen klimwanden, een indoor surfbaan en er worden concerten gehouden. En het moet in de zomer toeristen naar de hal trekken. Door te kijken naar de specifieke aspecten die onze provincie nu eenmaal heeft, zien wij mogelijkheden om met name in de zomer om daar in het leisuregedeelte een exploitatie neer te leggen, waardoor het geheel wel kostendekkend blijft. Eerdere pogingen voor een vaste Zeeuwse ijsbaan mislukten, maar Provoost is ervan overtuigd dat het wel kan. Eerdere pogingen, daar speelde heel veel emotie bij. En ik heb geprobeerd het anders te benaderen. Ik kijk alleen maar naar feiten en cijfers. En met name cijfers voor het toerisme, die liegen er niet om. En daarom worden er ook zomerfaciliteiten aangeboden. Provoost heeft laten uitrekenen dat er 100.000 bezoekers per jaar nodig zijn om de hal rendabel te houden. Verwacht je dat te halen, die 100.000? Dat in de ervaring leert van andere ijsbanen dat niet direct in één jaar te realiseren valt. Maar je ziet meestal een jaar of 4, 5 en dan zit de ijsbaan op zijn verwachte bezoekersaantallen. En een werkgroep met daarin onder andere de gemeente Goes en de provincie is van de week voor het eerst bij elkaar gekomen om te bekijken of de plannen van Provoost haalbaar zijn. Militairen helpen vanaf deze week mee in de Zeeuwse teststraten van de GGD. Door de grote toeloop zijn er extra mensen nodig om testen af te nemen. De defensiemedewerkers helpen ook bij de administratie. De eerste 5 militairen zijn maandag in Goes begonnen. In totaal komen er 13 defensiemedewerkers uit Oorschot helpen. Ze krijgen een korte opleiding waarna ze bij alle testlocaties in Zeeland kunnen worden ingezet. En dat doen ze in ieder geval tot aan de jaarwisseling. Net als ziekenhuizen kampen verpleeg- en verzorgingshuizen met de coronadrukte. Vorige week raakten daar 166 bewoners besmet met corona. De week ervoor waren dat er 115. De instellingen moeten alle zeilen bijzetten om de benodigde zorg te kunnen blijven leveren. Zoals bij Zorggroep Ter Wil, waar enkele tientallen bewoners besmet zijn. Beelden in Goes bij Zorggroep Ter Wil. Werden ze hier vorig jaar ook al fors getroffen door veel besmettingen. Nu is het opnieuw raak. We hebben natuurlijk gezien dat het ons eigenlijk ook weer een beetje overviel. Het aantal besmettingen nam heel snel toe. En aanvankelijk leek het of de bewoners er niet zo heel ziek van werden. Dat dat toch wat milder was dan vorig jaar. Maar die mening moeten we weer al bijstellen. Want er zijn toch ook bewoners flink ziek. En er zijn ook weer al bewoners overleden. Allereerst zijn natuurlijk de verpleeghuisbewoners vorig jaar een van de eerste groepen waren. We begonnen met vaccineren bij de ouderen. We weten allemaal dat het vaccin in werking wat af ging nemen. En dat het immuunsysteem van ouderen ook wat slechter werkt. Waardoor hier eigenlijk ook de besmettingen weer heel snel toe konden nemen. De boosterprik is hier inmiddels uitgedeeld. Maar als dat eerder was gebeurd, had dat volgens Straas veel leed kunnen voorkomen. Dat deden ze bijvoorbeeld in België al eerder. Dat had ik eigenlijk ook liever 2 maanden eerder gehad. Dan hadden we hier nu waarschijnlijk niet gestaan. Ook veel personeel is ziek. En dat geeft veel extra georganiseerd. Want alle handen zijn nodig. Ja, het is alle hands aan dek. Ik heb van het weekend ook hier, dan ga ik even lunchen met de medewerkers. Dan steek ik ze hard onder de riem. Want zij moeten het wel doen. Hè? Zij werken de hele dag in zo'n heel warm pak. Zij maken het overlijden van heel dichtbij mee.
Zij moeten de familie te woord staan. Ik denk dat we met z'n allen, dus nu staan er geen bloemen, er is geen gebak, er is geen applaus. Maar laten we vooral de zorg op allerlei manieren zo goed mogelijk ondersteunen. Slaapt u nog goed? Gelukkig wel, maar ik word wel regelmatig 's morgens heel vroeg wakker. En ja, dan ga ik er toch aan liggen denken hoe het allemaal moet. En deze week besloot de Zeeuwse Ouderenzorg om de boosterprik aan het personeel in samenwerking met de ziekenhuizen te geven in plaats van met de GGD. Dat levert enkele weken tijdswinst op. Weken die ze goed kunnen gebruiken, omdat dit het ziekteverzuim bij het personeel verlaagt. Op dit moment zit 10 tot 15% van het personeel ziek thuis. Normaal ligt dat rond de 5%. En doordat er veel personeel nu niet kan worden ingezet, gaat dat ten koste van de zorg. Alleen niet op de momenten waarop dat gebruikelijk plaatsvindt. Dus soms is het zo dat we dat op een ander moment op de dag, dus dat iemand gewend is om 's ochtends een douchebeurt te krijgen en dat we nu dat pas 's middags kunnen doen. En soms is het ook op een andere manier dan dat iemand gewend is. Dus dat we bijvoorbeeld normaaliter iemand dagelijks ook douchen. En dat we nu zeggen van ja, het lukt echt niet elke dag. We doen het nog maar 3 keer per week en de andere dagen doen we een wasbeurt. De uitvoering van het compensatiepakket voor de Marinierskazerne loopt nog niet op rolletjes. Dat staat in de voortgangsrapportage die is gepresenteerd over het compensatiepakket. Zo is het Delta Kenniscentrum op dit moment nog een zorgenkindje. Hoewel het wel een van de belangrijkste onderdelen is van het compensatiepakket. Het Delta Kenniscentrum moet hier op de Vlissingse kenniswerf krachten bundelen op het gebied van water, energie, voedsel en klimaatverandering. Maar de universiteiten in Utrecht en Wageningen, het University College Roosevelt en Maritiem Onderzoeksinstituut NIOS hebben zich teruggetrokken na vragen over geld en zeggenschap. Een bijpraatsessie voor Zeeuwse politici vorige week bood geen duidelijkheid. U bent niet gerustgesteld? Absoluut niet. We hadden wel over 140 FTE en 68 miljoen. Dat is een hoop geld. De academische partijen buiten Zeeland zeggen nou wij doen wel mee, maar we kijken wel wat we eventueel bij kunnen dragen. En wat ons betreft moeten wij daar volle focus op houden om te zorgen afspraak is afspraak. Omdat dit een hele belangrijke bouwsteen is in het compensatiepakket. Siebe Rietstra kijkt namens Rijk en Zeeland of het compensatiepakket wel goed wordt uitgevoerd. In zijn voortgangsrapportage vandaag kondigt hij nu gesprekken aan met de universiteiten en het NIOS over hun terugtrekking. Er is geld voor het project voor de komende 10 jaar. Wat is dan het probleem? Ze hebben zorg over de lange termijn financiering. Vraag is, als je 10 jaar bezig bent, wat is het lange termijn perspectief? Dus voor de eerste 10 jaar is er geen enkel probleem. Rietstra benadrukt dat andere onderdelen van het compensatiepakket wel goed gaan. Zo rijdt vanaf maandag een snelle intercity vanuit Zeeland naar de Randstad. En ook de huisartsenopleiding in Zeeland komt van de grond. En behalve onzekerheid over het kenniscentrum werd woensdag ook bekend dat de komst van de rechtbank en de streng beveiligde gevangenis vertraging op heeft gelopen. Maar wethouder John de Jonge, die binnen de gemeente Vlissingen een van de verantwoordelijken is voor de uitvoering van het compensatiepakket, heeft nog geen déjà vu aan de gang van zaken rond de Marinierskazerne. En dat zei hij in een gesprek wat ik woensdag met hem had. Ja, de term vertraging leidt bij ons tot allergie, kunt u zich voorstellen. Zo is het verhaal Marinierskazerne ook ooit begonnen. Dat betekent dat we die allergie wel hebben gedeeld met het kabinet. Minister Dekker, de verantwoordelijk minister, heeft ook aan de Tweede Kamer meegedeeld dat de vertraging absoluut niet leidt tot afstel. Misschien ten overvloed. Hè. De noodzaak van deze voorziening neemt alleen maar toe. Dus wij zijn wel gerust, maar we dringen wel bij het Rijk op aan inderdaad om waar nodig en waar mogelijk te versnellen. Ja, hoe gaat u voorkomen dat we straks Zeeland met handen vol met beloften staat, maar dat er vervolgens niks is geregeld? Nou, wij hebben periodiek overleg met het kabinet in de persoon van staatssecretaris Knops. Wij zitten aan tafel samen met de provincie, gemeente en het Rijk, zeer periodiek, om de voortgang met elkaar te bewaken. U heeft meneer Rietstra in beeld gehad, de topambtenaar in Den Haag, die dat ook ambtelijk volgt. En voor het weet heb je een nieuw kabinet natuurlijk. En denken zij, oh ja, Zeeland. Dus wij zullen ook dat proces in de gaten houden. U blijft bonken op de deur in Den Haag? Absoluut. Meneer de Jonge, dank u wel. Graag gedaan. 10% van de Zeeuwen heeft langlopende juridische problemen. En in veel gevallen hebben betrokkenen het idee dat de procedures niet eerlijk verlopen. Om zulke mensen te helpen is de stichting Samen Recht Vinden opgericht. En in 1 jaar tijd zijn er al 50 Zeeuwse zaken in behandeling genomen. Eén daarvan draait om de 38-jarige Ismaël. Jaren na een verkeersongeluk ligt hij nog steeds overhoop met zijn verzekeraar. 2014 ben ik in Middelburg met opzet aan en over gereden. En inmiddels is het 7 jaar verder en ben ik nog steeds aan het vechten met de tegenpartij, de verzekeringsmaatschappij.
De verzekeringsmaatschappij van Ismaël wil namelijk geen aansprakelijkheid erkennen, omdat er iets vooraf ging aan het ongeluk. Ik werkte bij een poetsbedrijf. Ik heb ontslag genomen die dag. En ik ben op mijn scooter gestapt en ik wou naar huis rijden. En vervolgens ben ik dus aangereden. De werkgever zat in de auto en de bestuurder was een ex-collega van mij. Nou, de verzekeringsmaatschappij zegt dus, omdat ik de bestuurder ken en omdat wij eerder in de garage voorafgaand het ongeluk een discussie hebben gehad, ja, is het eigenlijk als het ware mijn schuld. Ismaël wordt 200 meter meegesleurd door de auto die hem aanrijdt en komt onder het voertuig terecht. De gevolgen zijn groot. Ik heb, zoals u kunt zien, littekens in mijn gezicht. Ik word binnenkort geopereerd aan mijn wang, omdat daar nog vuil zit van de asfalt. Ik heb een gebroken teen, mijn tanden die braken allemaal af, mijn heup, mijn rug. Dus ik heb best wel veel verwondingen, maar ik heb ook innerlijke schade. Ik lijd ook aan de PTSS, waardoor ik echt wekelijks naar de psycholoog moet. Ik slaap slecht. Omdat de verzekeringsmaatschappij geen aansprakelijkheid erkent, moet Ismaël de medische kosten zelf betalen. Die zijn opgelopen tot €20.000 en dat kan hij niet betalen. Hij krijgt nu hulp van Samen Recht Vinden. Die organisatie helpt Zeeuwen bij langdurige juridische procedures. Wat wij tot nu toe hebben gedaan is uitzoeken wat er nou precies gebeurd is. Gewoon wie reed waar en wie stond waar. Gewoon de toedracht, wat is er nou precies gebeurd. En daar zijn we eigenlijk nog steeds mee bezig. Als wij het beeld compleet hebben, dan willen wij kijken of de verzekeringsmaatschappij ook aan tafel wil. Maar we proberen vooral ook toe te werken naar een oplossing, een definitieve oplossing, waardoor iedereen daarna in ieder geval verder kan. Ja, wat ik hoop te bereiken is toch een stukje erkenning van de tegenpartij. En op zijn minst een gesprek. Ik wil toch eigenlijk een punt zetten achter deze zaak, want het zit me toch dwars. Zelf hielden de verdachten vol dat hun rol maar heel klein was geweest. Maar volgens de rechtbank waren ze allemaal wel degelijk onmisbaar voor de productie van crystal meth in het grote lab. Dat werd ontdekt in Westdorpen november vorig jaar. En dus kregen ze celstraffen opgelegd tot 4,5 jaar. Het lab was nog volop in bedrijf toen het werd opgerold en de mannen werden opgepakt. Op 30 november 2020 wordt door een tip een drugslab ontdekt in Westdorpen dat nog volop in bedrijf is. Er blijkt op grote schaal crystal meth te worden geproduceerd. In de loods worden 278 zogenaamde kristallen gevonden en 350 liter methamfetamineolie. Ter plekke worden 5 mannen aangehouden, 3 Dominicanen en 2 Mexicanen. 2 maanden later wordt nog een man uit Tilburg aangehouden. De rechtbank in Breda acht ze allemaal schuldig. Het waren niet de grote bazen die daar helemaal boven staan, maar het waren ook niet de kleine jongens die ze nu hebben opgepakt. En die 5, die hebben dus allemaal 4 jaar gekregen. En die 6e verdachte, die had ook nog eens een hele andere rol dan deze 5. Want die stond daar niet te produceren, maar heeft wel alles geregeld om het te kunnen produceren. Hè, de afzuiginstallatie, de elektriciteit, noem maar op. En die had ook nog eens een keer ruim 1 kilo amfetamine bij hem thuis liggen. Dus daarom is zijn straf hoger dan die andere 5. En naast de 6 mannen die zijn veroordeeld voor de productie van de drugs zijn ook nog 2 mensen die de loods hebben verhuurd nog verdachten. Het OM heeft eerder al laten weten deze uitspraak af te wachten voordat ze een beslissing zouden nemen over het vervolg van de zaak tegen de verhuurders. En die beslissing wordt snel verwacht. Het rommelt in de Zeeuwse kunstenwereld, want 3 kunstenaars hebben een klacht ingediend tegen het Centrum voor Beeldende Kunst Zeeland, oftewel het CBK, dat samenwerkingen tussen kunstenaars en andere sectoren stimuleert. Maar bij een nieuw project, waarbij kunstenaars en winkeliers samen zouden gaan werken, is het fout gegaan. En daarom hebben de kunstenaars geen vertrouwen meer in het centrum. Wanneer je 2 groepen bij elkaar wil brengen die op zich al, denk ik, niet vertrouwd zijn met elkaar, mensen uit het midden- en kleinbedrijf en kunstenaars, dan heb je iemand nodig die weet wat er speelt. En als ik dan zie wat er de afgelopen jaren gebeurd is, heb ik dat vertrouwen er niet in. Dus het enige gevoel wat ik op dat moment had, ik moet daar gewoon bezwaar tegen aantekenen. Creative City Boost, dat is een kunstproject dat ondernemers en kunstenaars in Zeeland in de steden bij elkaar moet brengen. Een project waar 1,2 miljoen euro voor beschikbaar is. Een project dat wordt gecoördineerd door CBK Zeeland. En daar zijn een paar kunstenaars het niet mee eens. Op zich is het een heel goed project. Maar ik denk van haal dat nou eens bij het CBK weg, want je begint met 3-0 achterstand. Stel een soort autonoom bestuur in, met een financieel deskundige en organisatiedeskundige. En zet er vooral 2 of 3 goede beeldende kunstenaars bij, een goede vormgever, een goede architect.
Man-vrouw, zoek het maar uit. Maar hou het autonoom, maak het apart. CBK Zeeland is de overkoepelende organisatie voor kunstenaars en wordt voornamelijk door de provincie gefinancierd. Je eigen kindje wat je zelf zeg maar in de wereld zet, dat ga je toch niet om zeep helpen. En voor de rest is het kritisch vermogen om daarnaar te kijken. Ja, die mis ik gewoon bij de provincie. Op de eerste plaats zou de politiek de verantwoording moeten nemen om het CBK een opdracht te geven die daadwerkelijk ondersteunend is voor beeldende kunstenaars. En dan tegelijkertijd mensen een klein beetje opvoeden om van die houding af te komen dat het instituut het beleid bepaalt. En dat zo langzamerhand niet alleen het vertrouwen wat toeneemt, maar dat CBK ook een plek krijgt. De kunstenaars hadden zelf ook allerlei ideeën voor het project. En dat hebben ze ook gedeeld met het CBK. Ik zou dus uitgenodigd worden voor een bijeenkomst. Tot op de dag van vandaag heb ik niks gehoord. Dus heel die communicatie loopt ook van geen enkele kant. Dus ik heb ook geen enkel vertrouwen dat dat dadelijk naar kunstenaars toe gaat die al heel argwanend in heel dat proces staan. Naar mijn mening moet dat gewoon anders. En laat zij maar zeggen dat ze het wel kan. Voor mij is het een Roomboterinstituut. Dat wil zeggen dat er mensen zitten die niet met hun poten in de klei staan en weten wat er in de kunst gebeurt. Dat is nogal een uitspraak, waar Catherine Ginsberg, directeur van CBK Zeeland, zich totaal niet in herkent. Ik hoor andere berichten, dus ik kan daar kan ik niet op reageren. Ik kan alleen reageren op wat ik ervaar, wat ik hoor, wat ik constateer. En ook wat we merken in projecten die we doen, want we hebben altijd daarna ook een evaluatie. Ja, daar ervaar ik heel veel waardering. Natuurlijk hebben we de provincie ook om een reactie gevraagd. En zij laten weten dat ze de signalen van de kunstenaars zeer serieus nemen. We hebben er alle vertrouwen in dat het CBK Zeeland de bezwaren te harte neemt en in een open dialoog met de kunstenaars zoekt naar nieuwe werkwijzen. En de deur staat hier altijd open. Het zal vast en zeker zijn dat er andere dingen ook kunnen. Ik zou zeggen, in gesprek gaan. Afgekloven boeketten en neprozen die zijn omgevallen. Het gebeurt allemaal op de begraafplaatsen op Schouwen-Duiveland. Wilde dieren eten daar namelijk in de vroege ochtend de rouwboeketten op. Maar niet alleen de boeketten, ook gewoon de grafbedekking, de planten, ze knabbelen aan de bomen. Dus het gebeurt wel eens. In Renesse vallen de bolgrisanten in de smaak. De gemeente vindt dit erg vervelend voor de bezoekers. En daarom hangt er nu een pamflet met ingrediënten die de wilde dieren niet lusten. Er is een lijst met planten, eenjarige planten, boeketten, maar ook vaste planten. Waar hertje, reeën en ook konijnen niet zo dol op zijn. En om de mensen te informeren hebben we die lijst opgehangen. En met bijvoorbeeld wolfsmelk of berendruif houd je de dieren van de rouwboeketten af, zegt de gemeente. Dat u dat ook weer even weet. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland de Week voor nu. Nog een fijne avond.